Wim kan het beste een pilsje tappen. Dat staat centraal bij de beertapwedstrijden die elk jaar plaatsvinden. De voorrondes waren deze week en de huidige Nederlands kampioen komt uit Beek. Beertappen, dat is een kunst op zich. Begin dit jaar werd Raymond Hardy van Café Aan de Meulen in Beek Nederlands kampioen. Dit jaar doet hij zelf niet met aan de wedstrijd, maar is hij wel jurylid tijdens de voorrondes. Die waren op diverse plaatsen in Limburg gehaaien, zoals deze week in Café de Schuur in Merum. Ik sta nu bij de eindkampioen van het vorig jaar. Ja, van 2017, Nederlands kampioen biertappen. En wie weer ze zo goed? Nou, op een moesten meedoen aan een wedstrijd, anders kan het nooit gebeuren natuurlijk. Ik heb me vorig jaar hier in deze wedstrijd met gedaan en dan ben ik eerste geworden. En vervolgens zijn we doorgegaan naar Amsterdam, de rechtstreekse plaatsing bij de grote finale met 52 deelnemers. En daar ben ik eerste geworden. Nou, daar zal ik wel een glaasje bier mee willen drinken met de mens, want dan hebben ze een goed glas bier. Dat doen we alles best, ja, natuurlijk. Maar nu zit ze dan in de jury? Nu zit ik in de jury, ja. Zowel regionaal als de plaatselijke voorrondes. En is dat jaarlijks zo'n beertapwedstrijd? Dan zijn die altijd hier? Ja, Huub van de Jury dat inderdaad al menige jaren organiseren, waar we heel blij mee zijn. En de opkomst is ook altijd redelijk groot, tot groot. Maar de grootste wedstrijden zijn de regionale wedstrijden. Daar doen er meer dan 100 mannen met. Dan is dit eigenlijk quasi een voorronde. Sorry? Dit is een voorronde dan quasi? Nee, hier gaat ze ook, maar hier plaatsen zich minder man voor. Omdat ze hier maar dadelijk 26 deelnemers hebben, kan maar één door naar de finale. Hoeveel deelnemers? Hier 26. Dan doe ik ook met, dat wil ik misschien. Ja, daar zit de grote kans in. Raymond Hardy uit Beek, die kan het weten. Hij werd vorig jaar, zoals gezegd, Nederlands kampioen. Waar let ze zo wel op in de jury? De jury heeft een x-aantal, 5 criteria zeg maar, aan de tap over op letten. Dat is natuurlijk de glasbehandeling. Wordt de glaas goed gespeeld, goed vastgepakt, is het zuiver voor ze gaan stappen. Daarna natuurlijk het belangrijkste, het tappen zelf, het afzoomen en het uitserveren. Dat zijn eigenlijk globale criteria waar we op letten. En dit is de winnaar van dit jaar, Frank Braam, van Tapperie de Gats uit Sittard. Hij zal als provincie vertegenwoordigen op de landelijke biertapwedstrijden tijdens de Horecava 2018. En misschien komt dan het best getapte pilsje weer uit Limburg.